Nou, ik ben Anne-Marije, ik ben 14 en dit is Rebel. Rebel is nu 10 jaar en ik heb hem nu al 7 jaar. Nou, Rebel is dus een Amerikaans miniatuurpaardje. En ja, dat is eigenlijk een groot paard, maar dan heel klein. Kom, hier kom. Goed zo. Nou, ik zou het meer zien als gewoon familie. Ja. Ik kan niet zonder hem en hij kan niet zonder mij, dus... En hij is heel gericht op één persoon, dus dat vind ik ook wel heel fijn. En dat best al in dit geval, neem ik aan. Ja, Want omschreeuw die boom maar Rebel is. heel bijzonder, denk ik. Kies dat uitlezen? Nou, ja, hij doet anders tegen mij dan dat hij tegen andere mensen doet. En hij heeft heel veel voor me over om te doen. En zo heeft hij ook wel wat slechtere dagen, maar ja, hij doet wel altijd graag je best voor je. Dus je hebt een bijzondere vriendschap. Ja, eigenlijk wel. Nou, we doen ook wedstrijden voor met de kar en ook gewoon buitenritjes. Maar ik doe ook vrijheidsdressuur met hem en gewoon grondwerk. Kom, door. Mini-paarden zijn, eigenlijk kunnen ze allemaal heel anders karakter hebben. Net zoals bij grote paarden, ze hebben allemaal een ander karakter. Maar over het algemeen zijn ze allemaal wel heel lief en zo. En wat maakt een mini-hinder nou leuker dan een gewoon hinder voor jou? Ja, het is gewoon ook leuk dat hij zo klein is. En je kan hem overal mee naartoe nemen. En je kan eigenlijk net zoveel mee als met een groot paard, alleen je kan er niet op rijden. Ik heb het idee dat Rebel Joe toch wel een beetje rebels is. Ja, vandaag wel een beetje. Hij heeft niet zo zijn dag vandaag.